De rekken. Wist nog dat Sipke in het ziekenhuis lag, juster? Bij dokter Ulbe de Oele? Die wie er heel blij mee, want hij hier 2 lege bedden. En lege bedden kost je geld, zei Ulbe. Ja, een leeg bed kost het geld. We hadden krijgen met een sterke concurrentie in de merk, zo. En ik moet dit ziekenhuis wel draaiende horen. Snap Sto er nou wat van? Nee? Nou, nee. Ik ook niet. Maar Sipke stiel gauw weer naast het bed. En hij zoer weer naar huis. Doet Ulbe hem de rekken, joeg. 1500 euro. En binnen 14 dagen graag oermeidje. Hier Ulbe daarbij zijn. Maar Sipke, die had geen 1500 euro. Nee. Hast u 1500 euro van mij, weet je? Ik moet dat betalen aan Ulbe, omdat ik in zijn bed lig. In het ziekenhuis, wist wel. Maar Wieke had ik geen 1500 euro. Oh, nou, dat is een heel soort geld, hè, Sipke. Ik ken altijd een Wiekje, ja. En dan jou gaat een mooie schilderij van mij. Ja, kijk eens dit. Wat is die Ulbe ek een gemeene oeleis. Oh, ik ben leeg op hem. Ja, toen las juist een Wiekje en die zou die helpen. Maar toen gaat Ulbe daar de waai staan. Daar moet Sipke ek even van slokken. Nou, ik zal dan voort. Ik zal dan een Wiekje. Maar mijn schilderij. Maar gewoon in betalen. Die rekken. Zou ze dan. En ze rent voort. Sjongend rent Wieke even letter maar een schilderij onder de eren door de bosk. Ik naar de hekste. Nee, dat kost het net te zoet. Nee, dat kost het net te zoet. Wiekje staat haar al op te wachten. Wieke. Hoi, Wiekje. Alles goed? Maar die vinger? Vreeg de heks. Ja, heel dol weer oor. Ja. En hier is mijn geschenk voor jou. Mooi. En juist, wat er efter die grote beem zit. Oh, mooi. Prachtig. Mooi. Ja, mooi. Hoe het verder gaat? Ja. Mooi. Maar wel zien.